Goedenavond. Kinderprostitutie, mensenhandel en loverboys in de EU-regio. Is dat Europees aan te pakken? We praten erover met Agnes Jongerius en Jeroen Leenaars. En dokter Mark Sprenger is directeur van het ECDC, een Europees Instituut voor Ziektepreventie. En vandaag werd hem hier in Brussel het vuur aan de schenen gelegd. En wat doen eigenlijk 30.000 lobbyisten hier in Brussel? Vanuit het Europees Parlement in Brussel is dit Avondgasten. Goedenavond. Zometeen ook meer over de Limburgse Syriëgangers en het veiligheidsgevoel. Hoe kunnen Europarlementariërs daaraan bijdragen? Maar eerst dus die Valkenburgse zedenzaak. Hoe is kinderprostitutie en mensenhandel in de regio Europees aan te pakken? We weten immers, bij het 16-jarig meisje in Valkenburg zijn ook Duitse en Belgische klanten geweest. Agnes Jongerius, Europarlementariër namens de PvdA hier in Brussel. Is dit een zaak voor Brussel eigenlijk om Europees aan te pakken? Nou ja, ik zou zeggen, een zo gruwelijke zaak, elke hulp is welkom. Ik denk dat hier het vooral ook eerst zaak is om gewoon met je buurlanden afspraken te maken. Ik bedoel, in Limburg ligt België en Duitsland dichtbij. Maar als Europa kan helpen op dit punt, ik zou zeggen, ogenblikkelijk doen. Ja, Jeroen Leenaars, dit is echt typische regionale problematiek. CDA-Europarlementariër vanuit Stramprooi. Ja. Dit is een zaak die jou zelf direct moet aangaan. Ja, nou, ik hoop dat het niet altijd typische problematiek is. Want dit soort dingen moeten natuurlijk nooit kunnen gebeuren. Alleen al dat idee van zo'n meisje van 16 in een hotelkamer met een prullenbak vol vuile condooms is echt afschuwelijk. En ik ben het helemaal met Agnes eens. Je moet het op ieder niveau aan kunnen pakken. Maar Europa zal er vooral een faciliterende rol bij moeten spelen. En wat zijn dan de tools en die faciliterende rol die Europa kan spelen in zo'n zaak? Nou, heel belangrijk. We hebben een Europees agentschap voor politiesamenwerking. Het is interessant om te kijken hoe politiediensten in Nederland, België en Duitsland samenwerken. Wat voor verbetering daarin moet zitten. Je kan door middel van Europese regels kun je een grensoverschrijdend onderzoeksteam instellen. Juist op dit soort zaken, maar ook met drugsoverlast, mensensmokkel. Zijn dat hele belangrijke instrumenten om dit soort zaken aan te pakken. Kan je als Europa ervoor zorgen dat de bevoegdheden van politie ook over de grenzen heen daadwerkelijk gaan om dit soort mensen makkelijker aan te pakken? Nou ja, ik denk als er bilaterale afspraken gemaakt kunnen worden, als gewoon politiekorpsen uit de nabij gelegen delen uit België en Duitsland, als je afspraken kunnen maken, is dat natuurlijk het allersnelst. Maar als er nou een hiccup zit in dat die gegevens niet snel genoeg uitgewisseld kunnen worden, als we zeggen, we weten wel dat het Duitse en Belgische klanten zijn, maar we kunnen niet snel genoeg ook die mensen daadwerkelijk bij de kladden grijpen, dan kan er vanuit Europa een duwtje in de goede richting gegeven worden. Je noemde ook nog het woord mensenhandel. Als het over mensenhandel gaat, dan hebben we inderdaad ook gewoon een Europese aanpak nodig. Want die mensenhandel beperkt zich niet tot de EU-regio, ben ik bang. Oké. In het laatste Riga kwamen vandaag ministers van Justitie bij elkaar van Europa om te praten over antiterreur. Hoe is het aan te pakken? Onder andere na de aanslagen in Parijs natuurlijk, maar ook even over de grens bij Maastricht bij Verviers. Nog niet lang geleden die antiterreur aanpak. Ook hier in Brussel is er sprake van verhoogde staat van paraatheid. Europe is on high alert following anti-terror raids in several countries. Across Belgium, France and Germany, more than 20 people have been arrested on terrorism-related charges. Belgium has become the latest country to deploy troops after 5 people were charged with participating in the activities of a terrorist group. Ja, hoe veilig ben je nog eigenlijk als je in Limburg bijvoorbeeld naar een synagoge gaat of naar een moskee? Zelfs als je hier in het Europarlement binnenkomt, heb je wat te verduren, mevrouw Jongerius. Wat meet u er zelf van, die verhoogde staat van paraatheid? Nou ja, jullie hebben het gezien hier, neem ik aan, bij de ingang. Er staan hier mannen met automatische geweren voor de deur. En ik ga ervan uit dat dat niet voor de grap, maar op serieuze aanwijzingen plaatsvindt. Dus dat merk je ervan. Ja, en ik zou zeggen, jongens, er is inderdaad ook wel aanleiding geweest in de aanslagen eerder hier in Brussel, in Parijs. En de grote politieinval in Verviers. We praten niet over een theoretische
mogelijkheid van terreur, maar van serieuze terreurdreiging. Ja, je zou bijna zeggen, Brussel zou de ideale plek voor terroristen zijn om Brussel echt in het hart te raken, Europa in het hart te raken. Nou, je hebt gisteren nog een video gezien van IS waarin ze inderdaad dreigen om in België met name autobommen en onthoofdingen plaats te laten vinden. Ik heb zelf de achtergrond, als ik 's ochtends naar mijn werk loop hier in het parlement, dan kom ik 3 keer langs een plek waar het Belgische leger staat. En dat is noodzakelijk voor de veiligheid, maar het verhoogt je gevoel van veiligheid natuurlijk helemaal niet. In tegenstelling. En dat is een belangrijk hoe. Aan de ene kant verhoog je de veiligheid, maar hoe krijg je ook het gevoel van veiligheid terug bij mensen? En dat is een lastige kwestie, want ik kan me voorstellen, het parlement spreekt juist over maatregelen, hoe je dat zou kunnen aanpakken. We zien dus hier ook militairen bijvoorbeeld bij dit gebouw staan. Ja. Hoe kun je als Europarlementariër bijdragen aan het gevoel van de Limburger die thuis gewoon naar een synagoge wil of naar een moskee? Nou, allereerst moet je ervoor zorgen dat die veiligheid er is. En om die veiligheid te garanderen moet je dus keihard optreden tegen alles wat met terrorisme te maken heeft. Los daarvan, want daar gaat het vandaag in Riga natuurlijk ook over bij de ministers van Justitie. Wat kun je doen om het te voorkomen? En dat gaat dan om uitwisselen van gegevens, veel beter uitwisselen van gegevens. We zien dat heel veel aanslagen die in de afgelopen jaren gepleegd zijn gepleegd door mensen die al bekend waren bij inlichtingendiensten, maar niet bij alle inlichtingendiensten. Hoe ga je die informatie delen tussen inlichtingendiensten verbeteren? Ja. Maar ook hoe krijg je voor elkaar dat inlichtingendiensten ook voldoende informatie kunnen beschikken om te delen. Dat zijn 2 punten die vandaag besproken worden. Daarnaast is het belangrijk om heel goed te kijken, waar komt dat radicalisme nou vandaan en hoe kun je de voedingsbodem van radicalisme, of dat nou via haatimams is, of dat op het internet is, via social media, hoe kun je dat aanpakken? Dat zijn 2 hele essentiële onderwerpen. Ja, één preventief, één repressief. Ja. Over het repressief overigens opstelde, zei gisteren nog in Den Haag, we moeten Syriëgangers, en ook in Limburg zijn er misschien wel 10 mensen die naar Syrië gaan, waarvan er 2 zijn overleden, zeer waarschijnlijk, aanpakken. In die zin niet meer terugkomen, want we ontnemen hun de nationaliteit. Ja, ik zou zeggen, dat is nou precies aan de verkeerde kant gaan werken. Want ik weet niet welk probleem je nou oplost door mensen hun nationaliteit af te nemen. Zeker niet als het gewoon homegrown terroristen zijn. Dat is bijna ook wat Abu Talib, uw partijgenoot, gezegd heeft. Van als je niet naar je zin hebt, dan ga je toch lekker? En daar heeft hij groot gelijk in. Als je denkt dat het hier geen fijne samenleving is, als je barbarij verkiest boven een prettige, open samenleving. Maar dat doen deze Syriëgangers. Dan zou ik zeggen, inderdaad, hoepel dan op. Maar als het gaat om wat de overheid kan doen, zou ik zoveel liever zien dat Opstelten alles op alles zet om te voorkomen dat mensen uitreizen. Dus als je daar zegt, paspoort afpakken op het moment dat mensen willen vertrekken, lijkt het mij prima. Want laten we nou gewoon werk maken van radicalisering? Ja. Nou, laten we daar alles op alles zetten. Afpakken van nationaliteit. Ik zie niet welk probleem het echt oplost. Deze kwestie is wel interessant. De Maastrichtse Aisha is teruggekeerd uit het kalifaat. Dat is een heel bijzonder verhaal natuurlijk. Dat heeft ze natuurlijk ook alleen maar kunnen doen met een nationaliteit. Als je die zou afnemen, dat paspoort, zou dat überhaupt nog onmogelijk zijn? Nee, de eerste prioriteit moet sowieso zijn om te voorkomen dat ze uitreizen. Want een geradicaliseerde jongere in Limburg is nog steeds een heel ander verhaal dan een geradicaliseerde jongere uit Limburg die 2 jaar in Syrië gevochten heeft, met wapens om kan gaan en dan terugkomt. Dus je moet er absoluut voor zorgen dat ze niet daar naartoe gaan. Als ze terugkomen, ik ben er over het algemeen mee eens dat je ze dan ook maar vooral daar moet laten. Als ze terugkomen moet je ze meteen onder hele strenge controle plaatsen, maar tegelijkertijd het gesprek aangaan om te kijken hoe is het nou gebeurd dat je er naartoe bent gegaan, wat is er daar met je gebeurd en hoe kunnen wij jouw ervaringen gebruiken om jouw generatiegenoten die ook ontvankelijk zijn voor radicalisering, om die te helpen. Ja. Nu zagen we bij die mars in Parijs een heel eenduidig Europa, wereldleiders bij elkaar, arm in arm. Iedereen zegt, dit kunnen we niet tolereren. We weten ook van het Europees Parlement dat 1/3 in het Europees Parlement per definitie alles wegstemt dat Europees wordt besproken. Is hier wel nog sprake van eenduidige samenwerking? Nou ja, ik ben heel benieuwd. De ministers vergaderen nu in Riga. Ook de commissie komt straks met nieuwe voorstellen. En volgens mij de situatie geeft er alle aanleiding toe om alle voorstellen heel serieus te gaan bespreken. Hier, maar er is ook gewoon werk in Nederland, in Limburg te doen. Ik hoor het ook van mensen in mijn omgeving dat in mijn stad er ook gewoon mensen in Utrecht rondlopen die jongeren van 15, 16 aanspreken en proberen te werven voor de jihad, alsjeblieft. Als wij vinden dat dit een prettig continent is,
dan moeten we ons ook allemaal inzetten om dit een prettig continent te houden. En heeft u het gevoel dat u hier in Brussel daar ook daadwerkelijk invloed op kunt uitoefenen? Op dat gevoel en op repressie en preventie? Ik denk inderdaad dat we een bijdrage kunnen leveren. Zoals ik hoop dat u ook een bijdrage levert. Ja. En nationale politici een bijdrage. Maar ook gewoon burgers. We moeten eigenlijk in het hoofd kunnen kruipen van iemand die zegt: ik verkies liever die samenleving dan de onze. En snappen wat is hier eigenlijk aan de... Want het zegt veel over de maatschappij waarin we nu hier leven. En dat mensen kennelijk kiezen daarvoor omdat ze het hier kansarm vinden. Ja, maar dat is ook een van de oorzaken die je aan moet pakken. Maar waar het gaat om het Europese aspect. We moeten ook niet vergeten dat de lidstaten, de landen van Europa, altijd heel bewust gekozen hebben om nationale veiligheid, terrorismebestrijding een nationale zaak te houden. Alles wat we vanuit Europa doen kan aanvullend zijn. En het is heel belangrijk dat lidstaten met elkaar overleggen wat voor maatregelen er genomen moeten worden. En die gegevens uitwisselen. Maar ook verzamelen. Hè? Want we hebben het hier over bijvoorbeeld uitwisselen van passagiersgegevens. Wat in het Europees Parlement een heel lang verhaal is waarin met name een aantal partijen in het parlement dat consequent tegenhouden. En dat is ook iets wat opnieuw op de agenda zal komen. En dan hoop ik dat we daar als Europa wel verenigd en een sterk antwoord kunnen geven, zodat we de veiligheidsdiensten de mogelijkheden en de instrumenten geven om dit soort aanslagen te voorkomen. En dus wordt ook hier aan deze tafel met spanning afgewacht wat er uiteindelijk in de Riga straks wordt besloten door de ministers van Justitie. Ja, absoluut. Oké, dank voor je komst. Ja. Iets anders. Hij is directeur van het ECDC. Niet te verwarren met ACDC, hè? De band. De European Center for Disease Prevention and Control. Dat is een instituut dat Europese landen adviseert over infectieziektebestrijding. Onder andere is hij belast met de bestrijding van ebola. Maastrichtenaar Mark Sprenger, dat is zijn naam. Hij moest vandaag zich hier verantwoorden in Brussel. Het vuur werd hem misschien wel aan de schenen gelegd. Het is net gebeurd, dus hij zit nu net bij ons aan tafel. Mark Sprenger. Kom net eens terug uit een zogeheten hearing, een hoorzitting hier in Brussel. Mark Sprenger, allereerst, de zweetdruppels zie ik nog niet op het voorhoofd. Was het wel nodig vandaag? Nou, het is wel een heel klein beetje eigenlijk. Ja? Ja, het voelt een beetje als een examencommissie. Ze kunnen vragen over alles stellen en dan word je geacht om meteen te antwoorden. Dus ja, maar het was wel heel interessant. Ze hadden goede vragen. Want Europa is uw werkgever feitelijk. Het ECDC is aangesteld door Europa. Ja, dat klopt. Ja. En waarover gaan die vragen dan? Nou, die gaan over hoe heeft Europa bijgedragen aan de bestrijding van ebola in West-Afrika. Maar wat denk je over de antibioticaresistentie in Europa? Dus ze hebben eigenlijk op allerlei gebieden vragen die ook heel belangrijk zijn. Ja, meteen over ebola even inspringen. U praat al bijna in de verleden tijd. Hoe heeft Europa bijgedragen aan de bestrijding van Europa? Ja. Ik lees in de media dat namelijk ebola alweer op zijn retour is. Is dat zo? Nou, het is in een aantal steden op zijn retour. Dat is heel positief. In die 3 West-Afrikaanse landen? In de 3 West-Afrikaanse landen. Maar we weten in een aantal andere gebieden die wat afgelegen zijn, dat er nog steeds ebola is. En daar hebben wij ook vanuit ECDC een aantal teams zitten. En we hebben dagelijks contact met die mensen, want we willen ook weten of ze veilig zijn. Want er zijn ook soms een beetje onrusten onder de burgers. Ja, hoe kunt u daaraan bijdragen? Is dat informatievoorziening? Is dat een taak van u? Nou, wat wij nu doen in Guinea, dus in Franstalig Guinea, want we hebben ook Franstalige mensen in dienst. Ja. Dat wij kijken bij dorpen en dat ook overleggen natuurlijk met de burgemeester van die dorpen. Of er gevallen zijn. En dan gaan we ook gewoon daadwerkelijk naar andere dorpen om ze op te sporen. Dat is de enige manier om ebola te bestrijden. Ja, ebola dus voorlopig beperkt tot die 3 West-Afrikaanse landen. Niet naar Europa. Dus heeft Mark Sprenger ook aan bijgedragen dat ebola niet in Europa is gekomen. Ook niet in Limburg dus. Het was een van de vragen die een journaliste van het Belgische TV Limburg stelde aan de Antwerpse burgemeester Bart de Wever. Zo, de burgemeester van Antwerpen, mag je die eigenlijk zoenen als ik die zie? Nee, dat mag niet. Dat is een gasboete. Is dat verboden? Dat is een gasboete. Ja, dat kost €250. Bent u zo streng in uw eigen stad? Ja, absoluut. Zeker. Daarop. Ja, dat gedrag kan niet getolereerd worden. Dat is niet echt vrouwvriendelijk eigenlijk. Dat is vooral vriendelijk voor mezelf. Hè. Dat is wel waar. Bang voor ebola en zo. Ebola nu nog net niet. Alhoewel, u komt uit Limburg, dacht ik. Hè?
Ja, Ik kom uit Limburg, hoort u dat? Ja? Ja, je kunt toch niet voorzichtig genoeg zijn, denk ik. Schertsen natuurlijk, kunnen voorzichtig genoeg zijn, zegt de Wever. Maar ebola dus niet in Europa. Is dat dan, zie je dan een klein wonder dat dat zo gevreesde virus niet naar Europa is gekomen? Nou, het had zeker wel gekund. Dus dankzij goede voorbereidingen van landen is dat niet gebeurd. Maar je kunt iemand krijgen, iemand die in de gezondheidszorg werkt in een van die landen, die terugkomt, krijgt koorts en kan besmettelijk zijn. Nou, maar dankzij enorme goede aandacht is dat niet gebeurd. Ik kan me wel herinneren, ik was in oktober in Straatsburg en toen zei commissievoorzitter Juncker nog, het is dat er Europese en westerse mensen aan ebola lijden. Anders hadden we nooit zo snel ingegrepen. Wat dat betreft, het werd pas een probleem voor Europa. Toen het hierin dreigde te komen. Toen het hierin dreigde te komen. Veel te laat misschien wel. Ja, ik ben het daar helaas mee eens. Ik denk dat we eerder misschien alerter hadden moeten reageren. En toen er in Amerika 1 geval was, toen had dat een enorme impact. Maar die duizenden Afrikaanse burgers, daar heeft niemand zich op dat moment nog heel erg grote zorgen over gemaakt dus? Nou, naar mijn idee te weinig, ja. Ja, dat is ook een trieste en schokkende constatering eigenlijk. Ja, nou, we hebben ook wel eens een beetje cynisch gezegd. In Amerika was er 1 geval en er waren in feite 1000 mensen omheen om verspreiding verder te voorkomen. Ja. En in de Afrikaanse landen had je 1000 mensen die ebola hadden, die eraan overleden. Ja. Dat was 1 dokter. Als je op dit moment weet dat in een land als Sierra Leone, 6 miljoen inwoners, daar zijn 8 chirurgen over. Om in het hele land in feite de ziekenhuiszorg te doen. Ja. Nou, dat is natuurlijk alarmerend. Dat is waar. U bent inmiddels 5 jaar directeur van deze organisatie, ECDC. Dat loopt af, die termijn, in mei van dit jaar. Ja. En Brussel is ook uw werkgever. Wordt ook vandaag al besproken van meneer Sprenger, u mag doorgaan hierna. Wilt u het überhaupt? Ja, nou, er is gewoon een normale herbenoemingsprocedure voor. En daar kan iedereen weer op solliciteren. En ik zelf heb dat ook gedaan. Dus ik hoop dat ik wel erbij zit. Maar er zijn concurrenten. Er zijn mensen die liefst aan uw stoelpoot zagen. Daar zijn zeker concurrenten, neem ik aan. En dat is dus gewoon weer een competitie. Ja. En ik denk dat dat ook heel gezond is. Dus je zit hier bij dit soort agentschappen niet op een stoel voor 10 jaar. Je moet gewoon na 5 jaar weer opnieuw de strijd aangaan met allerlei concurrenten. Nou, houd je scherp. Ook wel leuk als er meerdere mensen zijn die zeggen, dit is een hele mooie baan. Dat is ook een compliment voor je baan, ja. Absoluut. Je hebt een mooie baan blijkbaar als meer mensen het ook willen doen. U bent van origine Maastrichtenaar. Ja. U bent opgegroeid in Belfort, in een wijk in Maastricht. Komt u nog veel in Maastricht? Ik kom er nog wel redelijk veel en ik vind het ook een geweldige stad om te zijn. Dus ik kom bij mijn ouders natuurlijk en zo. Maar ik vind het ook wel heel leuk om gewoon lekker door de stad te lopen. En gewoon lekker te genieten van Maastricht eigenlijk. Ja. Ja, want u woont nu met uw gezin in Stockholm. U zegt, misschien ga ik er nog wel 5 jaar door als u opnieuw wordt aangesteld. Ooit nog de mogelijkheid om terug te keren naar het zuiden, naar Limburg? Nou ja, als je denkt aan verder waar wil je oud worden, dan kun je wel eens voor jezelf die vraag stellen. Dan wil ik dat eigenlijk wel heel graag in Maastricht worden. Ja. Want ik heb in allerlei steden gewoond, maar ergens wil ik gewoon weer teruggaan daar. Dus dat gaat ooit gebeuren. Ooit gaat het gebeuren. U bent vlakbij. Brussel is nog maar een uurtje rijden naar Maastricht. Klopt. Heeft u wel eens last van lobbyisten? Nee. U niet? Nee. Jeroen Leenaars? Ik heb nooit last van lobbyisten. Wel mee te maken? Ja, absoluut. En u ook heel veel natuurlijk, Bojan Gerings. Ja, je kan hier niet lopen zonder ze tegen te komen. Nee, sterker nog, je struikelt er bijna over. Er zijn namelijk 30.000 lobbyisten aan de slag in Brussel. Inderdaad, 30.000. Dat is op 750 Europarlementariërs, bijna 40 per Europarlementariër. En iedereen heeft dus zo zijn behoefte om proberen de besluitvorming enigszins te beïnvloeden. We gaan daarover praten met de ex-directeur van de Limburgse Dierenbescherming, Reineke Hameleers. Tegenwoordig werkzaam voor de Eurogroup for Animals. En Joke van der Band, vandaag jarig, ook nog een hele mooie leeftijd, kom ik zo op terug. Namens VNO-NCW en de MKB. Hartelijk welkom.
mevrouw Hameleers en ook mevrouw Van der Band. Ik begin met u, want tenslotte bent u de jarige. Van harte gefeliciteerd. Wel. Op deze bijna, ja, ik mag het misschien niet hardop zeggen, maar ik zeg het misschien toch, bijna pensioengerechtigde leeftijd. Ja, dat is niet nodig dat we het daarover hebben. Nee, maar u bent er wel vandaag. Hartelijk dank daarvoor. Ja. Uw missie is feitelijk lobbyen voor ondernemers. In Limburg zou het dan zijn de Limburgse Werkgeversvereniging of MKB Limburg. Wat is exact uw missie, als je dat heel kort kunt omschrijven? Onze missie is in Brussel en ook in Den Haag uit te leggen hoe belangrijk Brussel voor het bedrijfsleven is. En het creëren van een goed ondernemingsklimaat. En daarvoor kijken we alle regelgeving en proberen uit te leggen wie we zijn, waar we voor staan, waar onze bedrijven voor staan. Die nemen we vaak mee hier. En we proberen daar zo helder mogelijk en transparant mogelijk mee te zijn. Ja. Met onze jaarlijkse publicaties, maandelijke nieuwsbrieven, gesprekken met parlementariërs, met assistenten. Het zorgen voor een optimaal ondernemersklimaat. Ik kom er zo op terug. Reineke Hameleers, jij hebt een heel ander doel. Je bent voor dierenwelzijn. Precies. Wat is jouw missie exact? Ja, onze missie is om Europa een betere plek voor dieren te maken. We weten dat 74% van de Europeanen geeft om dierenwelzijn, vindt dat Europa daar ook een sterke rol in moet spelen. En wij zijn hier Europe for Animals om die belangen te behartigen. Ja, public affairs hebben we het dus over lobbyisten aan tafel. Wat is het eigenlijk? Een lobby? Zo ziet het er in bijna Jip en Janneke taal uit. Het gaat over het opkomen van belangen. Ministeries, gemeentes, NGO's en bedrijven, ze hebben allemaal belangen en maken dan ook allemaal gebruik van lobbyisten. En die lobbyisten proberen politieke en ambtelijke besluiten te beïnvloeden. Dat klinkt nogal schimmig, maar dat valt eigenlijk wel mee. Want lobbyisten behoren helder en transparant te werk te gaan. Ze voorzien mensen van informatie om zo hun uiteindelijke doel te bereiken. Organisaties maken gebruik van lobbyisten om die belangen te behartigen. De lobbyisten weten wat er speelt in Den Haag en in Brussel. Lobbyisten dus. Het klinkt wat schimmig soms en dat zagen we ook vandaag, want we wilden ook meerdere bedrijven daarvoor uitnodigen. Maar die zeiden allemaal, daar ga ik toch liever niet over praten. Zelfs de provincie Limburg zorgt voor een lobby hier in Brussel. En zeiden ook, in deze dagen van politieke verkiezingen straks, als het gaat om het Limburgs parlement, toch maar even niet. Vanwaar die schimmigheid? U zit hier bijna aan tafel, u doet er kennelijk niet aan. Maar waar komt het vandaan, dat gevoel van achterkamertjes, politici misschien wel in een positie dwingen, zodat ze toch maar in uw voordeel straks gaan besluiten, mevrouw Van der Band? Ja, ik kan niet voor individuele bedrijven of de provincie praten. Mijn ervaring is dat bedrijven Europa heel belangrijk vinden. 70% van de regelgeving begint hier en heeft uiteindelijk effect op wat ze doen. En zij werken graag met ons mee, geven ons de input om deze lobby te doen. Ja. En wij zijn daar wel heel open en transparant over, denk ik. Wij publiceren daarover en proberen ook heel eerlijk. Kijk, heel vaak is het zo dat commissieambtenaren of parlementariërs iets bedenken, maar te weinig gevoel hebben vanuit hun achtergrond hoe het in de praktijk uitwerkt. En dan zijn wij er ook om te zeggen van, je doel is goed, maar weet je wel hoe het bij ons uitwerkt? En kunnen we helpen om je dat uit te leggen? Dus wij doen het niet alleen, we nemen onze bedrijven mee, onze deskundigen uit Den Haag. En proberen ook te luisteren. Het is niet alleen zenden, maar ook te luisteren van, wat willen jullie dan? En waar kunnen jullie bij helpen? Hoe moet ik me dat voorstellen? Reineke, neem je dan af en toe een Europarlementariër mee naar de bar hier van, kom eens even hier, ik heb je wat te vertellen? Nee, ik zou hem eerder meenemen naar bijvoorbeeld een boerderij ergens. Want dat is onze taak als lobbyisten of belangenvertegenwoordigers. Een chic woord, is om die brug te slaan tussen wat er in Europa speelt en hoe dat wordt beïnvloed door beleid en nieuwe wetgeving en implementatie niet te vergeten. Ja. En dus voor democratisch gehalte zijn lobbyisten onmisbaar. En er zijn een hele hoop fabeltjes en misschien zijn die voor een heel klein percentage ook waar. Maar lobbyisten zitten hier, en zeker als ik kijk naar de NGO's, om die brug te slaan tussen Europa en de instituties. Het moeilijk is wel, je hebt zoveel lobbyisten hier. Je struikelt er bijna over, ik zei al net 30.000. Dat is een echt getal. Je hebt lobbyisten en ook nog eens een anti-lobby. Daar zou ook iemand kunnen zeggen, ja, wat die Hameleers zegt, allemaal flauwekul, joh, luister maar eens naar mij. Het is heel anders over de dierenwelzijn. Hoe ga je daar dan mee om? Ik denk dat dat juist goed is. En ik denk dat het goed is omdat, zie je hier aan tafel al, aan VNO-NCW, de Eurogroup for Animals, die zullen het niet over alle onderwerpen eens zijn. En ik denk dat het juist als politicus heel belangrijk is om met
alle groepen te praten en dan je eigen idee te vormen. En dat is heel terecht wat gezegd wordt. Het ergste wat je kan overkomen op het gebied van regelgeving is dat je alleen maar parlementariërs opsluit in een hokje om regels te verzinnen. Het is heel belangrijk dat je die gaat toetsen aan wat er bij bedrijven gebeurt, wat er op boerderijen gebeurt, hoe dat ervaren wordt. Daar zijn juist lobbyisten op belangen, hoe je ze ook wil noemen. Hoeveel tijd bent u ermee bezig? Hoeveel tijd bent u ermee bezig met lobbyisten in een week? Hoeveel afspraken heeft u met ze? Hoeveel afspraken heb ik? Dat is ook afhankelijk van met welke type rapporten je bezig bent. Maar wat zal het zijn? Veel. Ja, ik bedoel, Het ligt ook heel erg aan wat je een lobbyist noemt. Hè? Agnes vertelde net dat toen zij voorzitter van de FNV was en naar de Tweede Kamer kwam, dat zij een pas kreeg met daarop lobbyist. Dus je kunt je ook afvragen, Iedereen is lobbyist die zich enigszins probeert te bemoeien met de besluitvorming. Nou, en die inderdaad, als je maar helder maakt voor welk belang je staat, mag je misschien ook wel aan de andere kant aannemen dat ik ook wel in staat ben om te denken, ik hoor het verhaal nu van deze kant, ik ga ook nog eens op zoek naar andere informatie. Ja. Of deze lobbyist wil ik wel ontvangen en deze en niet. Het kan ook zijn, sommige bedrijven zijn machtiger, hebben meer geld, hebben nog wat meer lobbyisten in dienst. Is dat niet zo, mevrouw Van der Band? Ik zie u nee schudden. Ja, ik denk dat het heel belangrijk is dat je uitlegt wie je bent. En er zijn lobbyisten die dus in die zin doorslaan, die misschien heel veel geld hebben, dan heel veel mensen komen en alleen maar hun boodschap zenden en het nog eens een keer zullen uitleggen. Ja. En ik denk dat dat contraproductief werkt. We kennen het uit de tabaksindustrie natuurlijk het verleden. Hè? Ja. Philip Morris met heel veel geld, heel veel mensen die voortdurend bezig zijn om toch maar te zorgen dat tabak nog altijd in orde is. Ja, en dit soort bedrijven hebben dan vaak de toon gezet ook voor het lobbyen van vandaag. Hè. Maar als je kijkt ook naar hoe de commissie daar mee omgaat en ook zorgt dat NGO's ook gewoon hun rol kunnen spelen hier, dat is heel uitgebalanceerd. En we hebben die dynamiek ook nodig. Maar transparantie is natuurlijk heel erg belangrijk. En wij juichen het ook toe dat nu de commissie ook een register heeft geopend. Hè. Dus alles is inzichtelijk, wie wat doet hier. En dat is echt belangrijk. Dat is absoluut waar. Transparantie is volgens mij inderdaad het sleutelwoord. Dan hoef je ook minder te denken, wat gebeurt daar voor iets schimmers. Ik zou willen dat ik de lobby ook gebalanceerd vond, maar dat vind ik eigenlijk zelf niet. Hoezo niet? Nou, ik vind inderdaad, bedrijven zitten hier in veel grotere getalen dan de NGO's daar zitten. Ik bedoel, je vraagt hoe vaak spreek je met lobbyisten, maar je snapt, ik heb een band met de Europese vakbeweging. Natuurlijk. Als voormalig voorzitter van de FNV? Als voormalig voorzitter van de FNV. En ik heb ook in het bestuur van de Europese vakbeweging gezeten. Dus praat ik dan met lobbyisten of niet? Maar soms roep ik ze ook wel op om te zeggen, jongens, even iets actiever. Want als je nou ziet welke storm er van de zijde van het bedrijfsleven komt, is het ook belangrijk dat jullie je stem laten horen om die balans te zoeken. En die registers, transparantie, allemaal goed. Maar elke macht heeft tegenmacht nodig. En dus ook belangenbehartigers. En 30.000 loopt wel een beetje uit de klauwen. Is wel heel erg veel, hè? Een biotoop. Het is een biotoop op zich. Maar je moet dat wel een beetje relatiever zien. Want iedereen die wel eens in het parlement komt, die kan zich inschrijven als lobbyist. Hè? Dus natuurlijk, er zijn heel veel belangenbehartigers hier. En ik ben het helemaal met Agnes eens dat die balans moet er zijn. En de commissie heeft daar ook een rol in om ook de NGO's beter te faciliteren en te ondersteunen. Maar uiteindelijk ligt de primaire verantwoordelijkheid natuurlijk altijd bij de politici zelf. Hè? Je moet nooit, wie dan ook, of het nou een groot bedrijf is of een NGO die bij mij komt en iets vertelt, ik zal het nooit klakkeloos aannemen. Je gaat altijd op zoek van, klopt er iets wel, klopt er iets niet? Kan ik bij andere mensen andere informatie Je hebt nog een onderzoeksplicht. Ja, maar je bent zelf verantwoordelijk voor je stem. Absoluut. Van der Band? Dat is denk ik een belangrijke rol die wij ook vervullen, omdat wij groot zijn en een brede achterban hebben, om gewoon jullie van de goede feiten en cijfers die ook te checken zijn. We hebben een keer een brochure gemaakt over het belang van Europa voor Nederland. Nou, dat is heel kritisch bekeken, maar die cijfers bleven allemaal staan. En daar halen wij ook een deel van onze waarde uit. Wij proberen, zijn eerlijk, transparant en de feiten zijn te checken. En dan denken wij dat wij op alle diverse dossiers waar we dan weer komen, serieus genomen mogen worden, omdat wij een reputatie hebben op te houden. Duidelijk. Meneer Sprenger, wordt er in de medische wereld nog flink gelobbyd?
Nou, dat zal vast wel, maar niet zozeer bij ons. Nee, maar het zijn meer bedrijven misschien die een bepaalde medicatie aanprijzen? Ja, maar als wij een vaccin hebben waar we een advies over maken, dan... Bijvoorbeeld een vaccin tegen ebola. Was er niet een Belgische firma die daarmee in de slag was? Ja, maar dat is even iets anders. Maar als je een normaal vaccin hebt, dan zijn er zeker belangen. Maar wij hebben onze adviezen zijn op het web. Daar kunnen ook lobbyisten daar commentaar op leveren. En iedereen kan dat doen en dat nemen we ook verder mee. Dus wij zijn daar transparant in. We moedigen mensen aan om commentaar te leveren. Maar het kan ook een burger zijn. Ja. Dus op zich heel positief. Ja, en dat is wel de uitdaging van Europa, om die brug te slaan tussen die bureaucratie hier, die, ik denk, vele malen minder is dan veel burgers denken, maar wat er gebeurt. Is dat zo? Je komt eigenlijk, 2 jaar geleden zat je nog bij de dierenbescherming in Limburg als directeur en nu zit je hier in Brussel voor de Eurogroup for Animals. Ja. Wat zag je in één keer? Want dacht je niet van, ik kom nou in een web terecht van 750 parlementariërs, 30.000 lobbyisten, ik weet niet hoeveel ambtenaren, woordvoerders? Ja, natuurlijk. Ja. En ik denk ook dat je daar pas echt een goed beeld van krijgt als je hier onderdeel van uitmaakt. Maar als we echt iets willen betekenen, en in mijn geval voor dieren en op een grote schaal, dan is het alleen Europa die dat kan bereiken. Ja. Dus, en daarom heb ik een enorme drijfveer om hier ook te werken. En om ervoor te zorgen dat mensen snappen hoe het hier werkt en hoe belangrijk het is dat we blijven geloven in de toekomst van Europa. Ja. Is dit nog werk dat u nog jarenlang wil doen, mevrouw Van den Brand? Het is ontzettend boeiend werk om te doen. Het is voor een deel in Europa, maar voor ons komt daar ook bij de nationale parlementen. In ons geval dus Nederland. Wij zijn ook heel actief op dezelfde dossiers om de Tweede Kamer te vertellen hoe wij erover denken. Omdat de Tweede Kamer weer de mandaten aan de bewindslieden geeft voor de Raad. Dus het Europese speelt op heel veel vlakken. En krijgt u soms wel eens een telefoontje van het MKB Limburg of de Limburgse werkgeversvereniging van mevrouw Van den Brand? Denkt u nog even aan Limburg? Dat komt voor, die komen hier ook regelmatig. Ja. Maar die zitten ook in het Haagse circuit. Dus daar krijgen we van alle regio's opmerkingen. Nee, dat gebeurt wel. Ja. Oké. Dank dat jullie er allemaal waren. Tijd zit erop. Tot zover avondgasten hier vanuit het Europees Parlement in Brussel. Morgen weer avondgasten, dan met ons opiniepanel. Maar dan weer gewoon vanuit de studio in Maastricht. Voor nu, hele fijne avond. Dag.